Distant call, so close to the front line. Prometheus wist het al en de oude Grieken wisten het al. Een land bestaat uit aarde, water, lucht en ook vuur. Daar hebben 6 samenwerkende musea in Nederland naar gezocht. Naar die 4 elementen van Nederland. Play the piano once more. This night's alright. This night's alright. Aarde, water, de luchten en het vuur van Nederland. En ik ken ieder geluid. Dit is ons veilig thuis en de kat droomt met ons mee. We zullen bij je blijven. Je droomt nooit alleen.